We zijn slapper aan de match begonnen, iets te passief in de eerste helft, niet genoeg druk op de bal. En daardoor heeft Moes Groen wel geen mogelijkheden gehad, maar wel de balbezit gehad. En in de tweede helft zijn we wakker geworden en het was veel beter. En dan hebben we helemaal niks weggegeven en hebben we zelf gevaar kunnen creëren. Wissel bij Sint-Truiden op anderhalve minuut van het einde. Ono naar de kant. En Mehdi Lazar, een aanvallende Belg. Zijn derde jaar bij Sint-Truiden komt in zijn plaats. Het was maar een stamp op de enkel, dus niet zo erg. Maar hij heeft deze morgen nog apart getraind. En hij zal misschien morgen of overmorgen daar kunnen aansluiten met de groep. Dus niet speciaal. Overtreding op Marquet. En onze vriend Bagayoko heeft zo pas geel gekregen. En hij heeft die tweede op zak. Laat het hopen voor hem. Maar ik denk dat Van Bijselaar ze vast heeft. Ja, Sint-Truiden met 10. Het had al eerder moeten gebeuren. Met uitsluiting rechtstreeks dan voor Fernandes vroeg in de match. Maar uiteindelijk is het Bagayoko die met 2 rode kaarten naar de kant moet. Met nog een 19 minuten te gaan. Ja, het is zo dat jammer genoeg voor de tweede keer achter elkaar met 10 mensen. Maar oké, het was nu gebeurd en we moesten zorgen dat we heel solidair werden. En dat hebben wij ook bewezen, dat we solidair konden zijn. En dan heeft iedereen harder gewerkt, meer gelopen. En Boli maakt er nog 0-2 van met een prachtige individuele actie. Daar is Sint-Truiden. Met 1 man tegen een rode overmacht. Dan gaat het toch 0-2 worden, jawel. Het staat 0-2 met de eerste goal van Johan Boli. En het is dik verdiend voor Boli. En eigenlijk ook weer voor Sint-Truiden, omdat het na de rust wel mee voetbalde. En zijn kans ging voor de 0-2. En die nu ook heeft Johan Boli uit de derde klasse Verviers overgenomen, waar hij 23 keer scoorde. Maakt nu zijn eerste in de Jupiler Pro League op het veld van Royal Excelsior Moucron Perué. 0-2 Sint-Truiden. En de 6 op 6 is in de 12 minuten misschien wel een feit. Moes Groen 0, Sint-Truiden 2. We zijn bezig, we nemen het match per match. En nu gaan we 90 minuten tegen een ploeg moeten spelen, tegen een goede ploeg met heel veel goede spelers. En we zullen proberen zo geconcentreerd te zijn en zo goed te zijn als tegen Club Brugge. Oostende is sowieso een hele goede ploeg en ik vind ze sowieso beter dan vorig jaar. Nu, we moeten zorgen dat we ons job doen en dat we ondanks die sterke ploeg tegenover ons, dat we toch op ons best niveau staan. En als we op ons best niveau staan, kan alles gebeuren.